Goedenavond, zondag 17 september. Dit is het Zeeuwse nieuws. Bij een ongeluk gisteravond op de Sluweg Noord zijn 2 automobilisten om het leven gekomen. Eén van hen overleed ter plekke, een 24-jarige man uit Middelburg. Het andere slachtoffer is later in het ziekenhuis overleden. Dat was een 48-jarige man uit Hoek. De 2 auto's zijn op elkaar gebotst op de weg die vanuit Middelburg richting de weg naar de Westerschelde-tunnel loopt. Specialisten van de politie onderzoeken wat er precies is gebeurd. Zo begon het, precies 20 jaar geleden. De allereerste kustmarathon met toen nog maar 400 lopers. Inmiddels is het een propvol weekend met ruim 10.000 deelnemers. Vanwege die 20ste keer is er een expositie. In het Polderhuis in Westkapelle zie je foto's, maar bijvoorbeeld ook medailles van alle edities. Vanaf de eerste keer tot aan de 20ste dit helemaal meemaken, ja, het doet heel wat. Zeker als je weer terugbladert in boeken en hier zo met de foto's kijkt. Want de huidige voorzitter, Chris Simons, was er vanaf het eerste moment bij. Hij zag de kustmarathon groeien tot het allergrootste sportevenement van Zeeland. Je ziet, als je die mensen allemaal ziet bewegen en er enthousiast over praten. Ik denk dat Zeeland een van de gezondste provincies van Nederland is. Dit is een steen die de winnaars 1, 2 en 3 krijgen. En deze is niet opgehaald. Hoe komt dat? Dus, sommige lopers lopen door, zou ik maar zeggen. Maar ja, of gaan in een groep ook weer naar huis. Als ze ergens niet uit Zeeland komen. En dan vergeten ze wel eens dat er s'avonds nog een prijsuitreiking is. De trofee heeft daarom een plekje gekregen in de expositie. Deze is 5 maanden lang gratis te bekijken in het Polderhuis in Westkapelle. In Middelburg wordt er momenteel geëxperimenteerd met een nieuwe verwarmingsketel. Ontworpen door 2 TU-studenten met als doel om oude, slecht geïsoleerde huizen op een duurzame manier te verwarmen. Het is de moeilijkste tak van sport en ik hou wel van lastige puzzels oplossen. Dus bij monumenten zie ik een uitdaging om daar nog duurzaamheid in te verwerken. En dat is mogelijk. Want ik verbruik nu voor €48 per maand aan energie, zeg maar, om mijn huis te verwarmen. En dat is best een prestatie. Want normaal gesproken zijn die energiekosten in monumentenpanden heel erg hoog? Ja, zeker. Er zijn mensen bij die betalen €1500, €2000 per maand aan energielasten. Hoe werkt die ketel nou precies? Nou, hij neemt lucht van buiten door zo'n grote buis en perst dat samen met een soort vliegtuigmotor die erin zit, die heel snel draait. En vervolgens blaast hij dat weer naar buiten. Maar uit dat proces haalt hij warmte. En je hoort hem ook bijna niet? Nou, nu niet, want hij staat uit. Maar ik zal hem even voor jullie aanzetten. Je zet hem nu aan? Ik hoor wel wat geluid. Ja, nou dat is dus het ding. Het is een prototype en geluid is nog wel een van de punten waar de uitvinders nogal wat moeten doen. En dat zal in het volgende model zal dat ook flink gereduceerd worden. Heb je enig idee wanneer die nieuwe ketel, nieuwe prototype klaar is, Tijmen? We hopen in het midden van oktober de eerste af te hebben van het nieuwe ontwerp. Naast dat het voor jou een kostenbesparing is, speelt volgens mij ook gewoon jouw ideaalbeeld van duurzaamheid een rol, denk ik. Tuurlijk. En dat is begonnen in 2007, toen mijn kinderen klein waren en ik het in huis niet warm kreeg. Dus ik dacht, ik moet isoleren. En vanaf dat moment ben ik 15 jaar bezig geweest, tot waar ik nu gekomen ben. De 25e editie van Film by the Sea is vandaag afgelopen. In de afgelopen 10 dagen zijn er ruim 100 films vertoond. Dit weekend was de awarduitreiking met ook trotse Zeeuwse winnaars. Jacomien Kodde won de prijs voor beste lange Zeeuwse documentaire met De Ideale Wijk. Ze volgde 2,5 jaar lang een groep mensen die een ecologische woonwijk wilden beginnen. Dat ging niet zonder slag of stoot, ook niet voor de documentairemaker zelf. Het kwam maar niet tot een einde. Er werden geen woningen opgeleverd. En zolang dat er niet was, had ik ook geen eindje. Vond ik ook niet dat ik een afgeronde film kon maken. Dus het duurde maar en het duurde maar. En vervolgens moest ik dat eindeloze materiaal wat ik had tot een geheel zien te maken. En dat was best een klus. Ook al doen onze kakkels het nog niet. Maakt allemaal geen donder uit. De winnaars van De Laatste Lente, de beste Zeeuwse film in de categorie fictie, maakten een vliegende start. Dit is mijn eerste echte professionele korte film, of tenminste semi-professionele. En om dan meteen zo naar water te winnen is echt superleuk. Hun film gaat over de relatie tussen een vader en zoon. Om een goede vader te zijn. Ik probeer het nu toch, ik ben er nu
nu nog kan. De laatste films van het festival draaien vanavond om 9:30 in Cinecity. De laatste buien trokken vanochtend vroeg weg naar het noorden. Daardoor was het vochtig en bleef het lange tijd bewolkt. En die bewolking zou vanmiddag geleidelijk wat gaan openbreken, maar dat gebeurde nogal zuinig en dus bleef de bewolking de overhand houden. Vannacht komen er nieuwe buien en dit kunnen zware buien worden in Zeeland. Er is een grote kans op lokale wateroverlast door de intensieve neerslag die in korte tijd bij deze buien kan worden waargenomen van 30 mm per uur. En dat betekent dat er op sommige plaatsen kans is op een neerslagtotaal van 50 à 60 mm. Morgen blijft het wisselvallig met buien, soms ook met onweer. De zon die schijnt ook af en toe en het wordt 20 tot 23 graden bij een vrij krachtige zuidwestenwind. En de dagen daarna houden we wisselvallig weer met elke dag wel kans op buien. Temperaturen tussen 16 en 19 graden en ook meer wind. Behalve woensdag, dat kan wel eens een aardige dag worden met droog weer en temperaturen rond 22 graden. En met het weer zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu. Een fijne avond.